Hier kregen 64 studenten die het examen autotechniek op niveau 2 dienen in eerste te jaren dat ze zakken wienen. In de werkonsing koel bij 24 leerlingen alsnog de vlagen uit. Maar 40 studenten matten deze simmer dus weer de boeken in. Hier wel verwachten dat het moeilijk wordt voor de jongens. Maar ja, het valt dus wat in, zeker. Ja. Waarom zou het moeilijk worden? Nou, wij werken vooral, of eigenlijk tot nota alleen maar periodiek, zeg maar. Hè? Dus wij sluiten een onderwerp al mooi een toets. En deze eindtoets is natuurlijk romomvattend al deze theorie hè, van de oude ronde 2 hier. Als die kennis gevraagd wordt, ook in de sector, ook voor dit niveau, dan gaan we op de eindtoets die kennis ook toetsen of hij daadwerkelijk ook wat hij nodig heeft om zijn werkzaamheden te kunnen uitvoeren, ook op kennisniveau heeft. De squallen strepen ernaar om de opleiding naar een heger plan te tillen. En dat betekent ook strengere eisken. Vraag is liek wel of de studenten dat niveau wel onkennen. Ja, ik denk wel dat deze studenten wel geschikt zijn om hier mee aan de slag te gaan. Daar ben ik van overtuigd. Ik denk ook dat het gewenning is van de studenten om hiermee op te gaan. Die zijn ook niet gewend om eind van het jaar zo'n toets te doen. De directeur van de squallen had erop ontrunnen om nog eens kritisch te zien naar de strenge eisen van het examen. Ze had erbij gelijk twijfels over de normering. Met name gekeken en een verzoek ingediend om opnieuw naar de examenvragen te kijken. Van hoe is die vragen geformuleerd? Is het ook niveau 2 waardig of is het op niveau 3 en we laten het aftoetsen op niveau 2? En zo ja, is het te zwaar, dan moeten we opnieuw naar de normering kijken. Of de normering wel juist is bij het niveau.